Nes, ha dagúis de dos chachat noch, agus schon hier durch, ha met al de jeriad alles de mag glad van BBC Alappe, tjena durst, son skie BBC, host chachat, son een jach gespet, Schaar, had is in de gewarpische fat. Nou, als je een kiel nog een café en jach gispet, jach het al wonen gaan, café wie van skippen naar hele gaan nog. Goede zijn tagerst, hele tagerst te blijven. Had je het al wonen gaan, hij kon den gaan nog. Dus alles dat mas eerder juist een Duais harst die, hij me schon toch pik en menige jaren het kersan een huisje niet. Huisje in Jeesha, hun gadejeri, zijn je van gadejeri, ach gade hudewig la, en wie genef rutekena onafwezig didef. Agus ha geritor mishnach, agus shashen, chin soos gan een microfoon asha, gan rute wieket, gan een goede fachkel wieket het oorloger allijve, agus jidach kaat het een tuwille gan een narakemet. Maar het is skippen elle, agus pung het fung, na kisten, na pung en haas in de janef, a frakkers, die dag aan een larach na baum marschen. Ren je rijden, ren je nog het eerst. Agus hem is smoenige gewil, agus zie je nu go arpische, rein zijn, een blionige ju. Agus je is een plek ma a haun, de gaag a lenting. Hij onafwezig dat maar hoors me ha curator misnach. Ach me nieuwe, agus me goprikjes, maar pachorga, ha onafwezig koachkach. Lesje shen, alles dit, en met leer juist, skie BBC, zo'n een jacht jespe te schaar, a horst Anna Hume, aarskal jaardag.